Een groep van maar liefst 800 leerlingen van het Dockinga College uit Dokkum mocht tongersdei de furie van Dokkum bewonderen. Neffens directeur Hilbrand Visser is dit gewichtig voor de leerlingen. Vooral ook omdat we met mijn commuunschap binnen het Dockinga College is heel diep in Dokkum en rondom Dokkum verboen. En voor ons is het dan heel logisch om zo'n mooi evenement te stipjen. Daarnaast is het ook zo dat dus leerlingen voor het eerst misschien naar het theater kunnen op deze manier. En dat is toch een fantastische belevenis. Een verhaal oer Dokkum in Dokkum. Mooier kan het. Hoe vonden jullie het vanmiddag gaan, dames? Ja, het was spannend, maar het ging wel heel goed. Het ging heel lekker. Ja, daar ben ik het helemaal mee eens. Ik vond het ook goed gaan. Ja, het ging echt heel goed. En wat vonden jullie nou het leukste stuk van vanmiddag? Waar reageerde je publiek het leukst op? Ik denk zelf de dansers in het water, want iedereen ging helemaal de capuchon opdoen en zo. Nou, dat was wel grappig. En het applaus, ik juichte gewoon leuk mee, dus dat is hartstikke leuk. Wat heb je nou het meeste bijbeleven van deze voorstelling? Wat is nou hetgene van je zei, dat vond ik echt fantastisch. De dansers. En waarom vonden ze die nou zo mooi dan? Ik weet niet, ze konden gewoon vet goed dansen. Ik vind het heel knap, maar de vestjes die zitten nou ook wel in mijn hollen.